Een aapke. Een boekje blazen. Serieus? Knuffel staat er al. Knuffel. Oh, die houdt een knuffelzak. Een knuffelkroepje. Oh. Zie je, welke kroepie? Eet je het? Eetjesticht. Zul je dit nou kroepje maar eetjesticht zetten? Eetjesticht. Zie je dat? Knuffel. Echt de eetjesticht. En de slankjes jou een knuffel? Oh, maar aapke wil ik ook graag een knuffel. Zie dat? Je wordt een beetje verdrietig, want hij had nog geen knuffeltje, jongen. Dat is wel schande, hè? Ik wil zo graag een knuffel, zei er. Maar waarom moet ik nou knuffelen? De olifant nemen mij. Is dat? Ja. Een beetje ziek. Kan ik hiermee knuffelen? Een beetje ziek. Nou, ik ben net ziek. Ik ben bij de mem aan het knuffelen. Ik kan de aapje net mee knuffelen, hè? Nee. Kan ik dan misschien knuffelen met de giraffen? Die ben al maar heel kwaad aan het knuffelen. Ik denk dat het aapje mijn orenaapjes knuffelen wil. Wat denkst u? Ben er ook orenaapjes in? Ik zie maar in een aapje. Zitten er nog meer aapjes van de keer? Joehoe. Oh, een nijlpaard. Echt net. Ben geen aapjes, hè? Al je best, maar geen aapjes. Oh, ik wil zo graag een knuffel, zei hij. Een beetje verdrietig, hè? Nou. Och, en iedereen zei, wat schande. Aap was zo graag een knuffel van een orenaap. Is het een beetje verdrietig? Wat doet er zo? Sammy! Een knuffel. Een hele grote! Sammy, roept hij. Oh, mami! Hier is de mem. Zou die wat knuffelen willen? Zie je? Oh, een dikke. Kroep. Oh, knuffel, knuffel, knuffel. Kroepen, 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 kroepen. Gelukkig. Nou, dan neem me verdrietig, hè. Nee. Is toch nog goed, Kam, hè? En ze had iedereen een knuffeltje hoor. En toen weer het verhaaltje? Dit. Teegt uit. Tada! Het is goed, Kaamheid. Gelukkig. Je was helemaal linnig. Maar toen kwam Mammy, hè? Dan kreeg Mammy een grote kroep. Kreeg je ook wel eens een kroep van mij, Milde? Kroepen werkt wel eens. Dat zeg je. Als die serie haast, ja. Dat meldt zo'n toetje erop, hè? Zo. Tenminste, de kleed toch? Ja. Kroep is wel lekker, toch? Zo lekker kroepen.